Hallo, God. Ik zou je wat willen vragen. Vergeef mijn vader dat hij zoveel drinkt. Maar hij wil zo graag generaal worden. Ik weet het. Hij heeft nooit tot u gebeden. Geef hem toch nog maar een kans. En Nikolai, dat hij wat minder drinkt en vloekt. Hij raakt nog al zijn patiënten kwijt. En Misha. Ja, waar is Misha? Ook al zo'n dronkaard. Het is niet goed voor zijn gezondheid. Zorg dat hij wat vroeger naar huis komt. Dan kan ik tenminste wat vroeger gaan slapen. En onze Kolja. Zorg dat het geen zuiplapje wordt. Want het zit zo in de familie, God. God, vergeef ons, zondaars die we zijn. Hoe dat ging? Heel gewoon. Ik liep het pad af, het bos in, ik kijk. En daar staat. Met een jurk hoog opgeknoopt staat ze water te scheppen uit de beek als een boerenmeisje. Ze schept en drinkt en dan maakt ze ook nog de haalers. Mevrouw de generaal, zeg ik, uw excellentie had zin in katwater. Wat gaat jou dat aan, zegt ze. Heb jij nog nooit een levend mens gezien of, zegt ze. En toen keek ze me recht in de ogen. Of, zegt ze, beval ik je. Heel erg, zeg ik. Uw excellentie is zo mooi, zo voornaam, zo vol gevoel. Een mooiere vrouw dan u heb ik van mijn leven nog niet gezien. U een kus geven en ik zou ter plekke dood willen blijven. Ja, toen begon ze te lachen. Nou, vooruit, zegt ze. Kom dan, kus me dan. Dus ik ga naar haar toe. Ik pakte haar zachtjes bij haar schouder en kuste haar op die plek en in de hals en op de wang tegelijk. En zij? Zo, zegt ze. Zo is het wel genoeg geweest. En je zou eens wat vaker moeten wassen. Nou ja, toen ben ik weggegaan. Goh, die Anna, die durft zich. Zo'n drink een hamburgertje, een frikandelletje, een koketje van gewoon patatje met uitjes, een beetje mayonaise erbij, een omeletje met ham, omeletje met kaas, omeletje met groente, of een pannenkoekje met spek, of een beetje ijs eroverheen, kaneel en een... Oh, ziet het. Is alles heel, heel vriendelijk bedankt. Maar dat deed zo'n pijn. Ik heb die generaal en heb ik willen doodschieten. En toen Anna weduwe was geworden, heb ik alle mogelijke diensten verleend. Ik heb eenden geschoten, kwartels gevangen, de tuinhuisje, dat heb ik opgeschilderd. Op een keer heb ik haar een levende wolf gebracht. Alles wat mooi is, Sascha, dat doe ik. Dat doe ik voor haar. En dat gevoel, daar kun je niks aan doen. Ja. Toen ik op Misha verliefd was geworden, en toen ik nog niet wist dat hij van mij hield, heb ik verschrikkelijk geleden. Ik heb zelfs God gesmeekt om te mogen doodgaan. Ja, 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 precies. Dat is dat gevoel, ja. Ja. Heb jij ook wat boter? Ja, natuurlijk. Dank u. Vorig jaar, het was Pasen, breng ik haar een haas. Die haas, die neemt ze in de armen. Die haas, die streelt ze. Ossip, zegt ze. Is het waar wat de mensen zeggen? Ben jij een rover? Ja, pure waarheid, zeg ik. De mensen die zeggen toch niet zomaar wat. Ossip, zegt ze. Jij zou je leven moeten beteren. Ga op pelgrimstocht naar Nieuw-Jeruzalem en binnen 1 jaar ben jij een ander mens. Nou, toen ben ik vroom geworden. Dus ik gooide mijn tas over mijn schouder. En ik ging op weg naar Nieuw-Jeruzalem. Dan heb ik mijn leven wel gebeterd, maar niet helemaal. En onderweg liep ik een paar linker jongens tegen het lijf. Ik verzoog al mijn geld, ik knokte mezelf eruit en ik ging weer terug naar huis. Toen ben ik ook nog mijn pas verloren. Ja, dat nou is kwaad. Dan neemt ze niks meer van me aan. Waarom doe je de mensen dan kwaad, Ossip? Ja, maar waarom zou ik niet? Nou, Sascha, dat begrijp je niet. Ruwheid, dat kun je niet beoordelen. En Michel Platerhoff, doet hij nooit iemand kwaad? Nee.
En als hij het doet, is het niet met opzet, maar per ongeluk. Hij is zo'n goed mens als ik. Ja, ja, dat is waar. Voor Misha Platenhoff heb ik tenminste nog enigszins respect. Maar die zegt zijn boniet, zegt die is dom, zegt die is niet goed wijs, net zoals uw broer. Hoewel die arts is. Maar Misha Platenhoff, die heeft ze daarboven goed op een rijtje. Heeft hij ook een titel? Ja, hij is collegeregistrator. Tjonge, jonge, jonge, jonge. Een geweldige man, zeg. Zijn titel heeft hij ook al, maar hij heeft geen goed hart. Nee, Misha Platenhoff, die noemt alle mensen sukkels en stommelingen. Dat zou ik niet doen, als ik een goed mens was. Ik zou juist goed zijn voor al die sukkels en stommelingen. Het zijn de allerongelukkigste mensen die er bestaan. Oh, wat heerlijk ontbijtkoek met boter. Heilige, heilige, Sascha. Nee, nee. Misha Platenhoff, die zit op dit moment bij de jonge mevrouw. Over de fijne roerselen der ziel te praten. Wat een versierde, wat een charmeur. Als je zou willen, dan zou het hele vrouwelijke geslacht achter me aanlopen. Maar altijd draait hij maar rond in mevrouw de generaal heen. En die ziet niet dat hij knap... Jij begint nu onzin te praten, Ossie. Ja. En daar hou ik niet van. Ja, het is al laat. Nou, u wacht zeker op uw man. Ja. Ik ga naar huis. Mijn huis. Mijn huis is waar de aarde de vloer is, en de hemel het plafond. Waar de muren en het dak zijn, weet geen mens. Het is groot, genoeg plek om je hoofd neer te leggen. En wie door God vervloekt is, die woont in dat huis. Oh, Sascha. Sascha. Kom jij mij eens opzoeken in het bos? Vraag dan naar Ossie. Iedere vogel kent hem. Iedere hagedis is, weet waar hij is. Hey, kijk, zie je dat die boomstroom daar licht uitstraalt? Alsof er een dode is opgestaan uit zijn graf. Mijn moeder. Mijn moeder zei altijd dat onder een boomstronk die 's nachts licht uitstraalt, dat daar een zondaar begraven ligt. Zodat je voor hem zult kunnen bidden. De boomstronk boven mij, die zal ook oplichten. Kijk daar, nog één. Er zijn veel zondaars op aarde. Oh, Sip. Welterusten, Sascha. Welterusten. Voici venu ce temps. Enfin d'annoncer ces grands idiots éternels de l'homme. Ces principes immortels de liberté, guillons guidés, nos ancêtres, et auxquels nous, hélas, sommes devenus infidèles. Ja, ik weet ook niet wat het betekent. Waarom schrijf je dat iedereen het kan begrijpen? Ja, die kan ik overslaan, Zakormasso. Duits schrijver vertoont in zijn geschriften een vleugje pikanterie. Sorry, Misha wil dat ik het lees, dus moet ik het lezen. Verder. La voix tendre en féminine d'une flûte, pour enfin s'éteindre complètement. De man weet niet wat rechts of links is. Die kent alleen maar vooruit, achteruit. Op en neer. Ja, dronkelap. Kom hier zitten. Ik zal je leren hoe dat gaat. Op en neer. Op. Waarom slaap jij nog niet, infusiediertje? Ik had nog geen zin. Ze hebben je daar laat laten weggaan, Michel. Ja, laat. Ben je al lang hier? Ja. Ik was al om 10 uur thuis en toen ik thuis kwam, brulde onze Kolja als een speenvarken. Ik ben weggegaan zonder gedacht te zeggen. Ik hoop dat ze mij niet kwamen. Micha, hebben jullie daarna nog gedanst? Gedanst, hè? Gedronken, weer schandalen beleefd. Weet je, was je er toen nog? De oude Glagoljev heeft een hartaanval gekregen. Wat zeg je nu? Ja, je broer heeft hem de eerste hulp verleend en zoekt tegelijkertijd een requiem voor hem. Hoe kan dat nu? Je leek zo te zien toch ergens op? Dat was ook maar een lichte aanval.
Ze hebben naar huis gebracht. Er gaat geen dag voorbij zonder schandaal. Dat is ons lot. Wat zullen die Anna en Sofia geschrokken zijn? Die Sofia. Die is zo bijzonder. Zo'n verfijnde dame krijgt het maar zelden te zien. Dom en gemeen was het. Wat? Wat? Wat heb ik gedaan? Ik schaam me dood. Wat heb je dan gedaan? Niets goeds. Wanneer heb ik ooit eens iets gedaan waarover ik me na de hand niet geschaamd heb? Oh, Micha, kom weer slapen. Nee. Zo gemeen was ik nog nooit. Wie kan daarna nog respect hebben voor zichzelf? Ik heb niets meer waaraan ik me kan vastklampen. Niets meer waarom men mij nog zou respecteren of van mij zou houden. Jij houdt toch van me? Jij hebt dus iets in mij gevonden waarvan je kan houden. Hou je van mij? Natuurlijk hou ik van jou, Michel. Je bent vandaag heel komisch. Waarom zou ik niet van je houden? Jij bent toch mijn man? Oh ja. Ja, maar hou je alleen maar van mij omdat ik je man ben? Dat begrijp ik niet. Begrijp je niet? Was jij maar een vlieg, dan was jij vast en zeker de slimste vlieg van heel de wereld. Ik ben juist zo gelukkig dat jij zo weinig begrijpt. Ik heb net als alle fatsoenlijke mensen, heb ik een gezin. Een gezin. Je bent gek, Michel. Mijn kleine domme vrouwtje. Jou moet je niet als vrouw hebben. Jou moet je op tafel zitten onder een glazen stolp. Hoe hebben wij het ooit voor elkaar gekregen die kleine Kolja op de wereld te zetten? Jij moet geen kleine Kolja. Maar jij moet soldaatjes kneden uit deken. Van Michel begint onzin te praten. God bewaar me dat jij mij begrijpt. Dan stond de wereld op pootjes die je op je vork kon prikken. Waar zouden wij zulke trouwe echtgenotes vandaan moeten halen als jullie er niet waren? Jullie, Sasha. Ik ga nu maar slapen. Maar waarom ben je met me getrouwd als ik zo dom ben? Had een slimmer genomen. Ik heb je niet gedwongen. Allee, Sasha, je wordt boos. Ja. Dat is een ontdekking. Dat is een ontdekking op het gebied van... Kom, welk gebied? Het is een ontdekking. En jij maakt geen grapje. Ja, en als jij niet gedronken had, dan had jij niet zulke ontdekkingen gedaan. Zuiplap. Het wil onderwijzer zijn, Micha. Micha de onderwijzer. Micha, je bent geen onderwijzer. Je bent, de varken. Ben ik wat dronken? Dat kan niet, want ik heb te weinig gedronken. Hoe dan ook, mijn hoofd is niet helemaal helder. En toen ik met Sofia sprak, was ik toen dronken? Vervloekte nuchterheid, toen was ik niet dronken. Wat heeft die ongelukkige man van haar mij aangedaan? Waarom moest ik hem voor haar de grond inboren? Dat vergeef ik mezelf nooit. Ik heb komedie gespeeld. Ik heb me aangesteld. Ik heb haar iets wijs gemaakt als een kleine jongen. Waarom neem jij niet iemand die werkt, die leidt? Ja, waarom zou ze? Ik moet niet weg. Ik zal de onderwijsinspecteur vragen naar een andere baan. Ik schrijf vandaag nog naar de stad. Oh, we zijn weg hoor. Was je op weg naar huis? Ja. Mijn vader is met de wagen gegaan en daarom ben ik gedwongen om te lopen. Lig je te genieten, Platonov? Geef jij je over aan de eenzaamheid? Je voelt je heer en meester van de natuur in zo'n prachtige nacht? Oh, je kijkt verbaasd. Aha, ik spreek niet mijn eigen taal. Ja. Dit is niet mijn eigen taal, maar waarom zou ik nou ook niet eens een keertje poëtisch worden? Wie zou me dat nou willen verbieden? Niemand. Of is deze verheven taal wellicht in tegenspraak met mijn verschijning? Mijn gezicht is niet poëtisch. Precies. Komt omdat ik Joods ben. Ja! Ha!
Natuurlijk. Men zegt dat Joden notabene geen dichters hebben. Wie zegt dat? Iedereen zegt dat. En wat is dat toch voor gemene laster? Ze hebben geen ruzie. Wie zegt dat? Iedereen zegt dat. Maar ondertussen. Auerbach, Heine, Goethe. Goethe was Duitser. Jood. Duitser. Jood. Ik weet wat ik zeg. Ik weet ook wat ik zeg. Maar wat mij betreft heb jij gelijk. Met een half ontwikkelde Jood is het moeilijk discussiëren. Ach, wat maakt het uit, hè? Heb je dichters? Oh, goed. Maar heb je ze niet, des te beter. Dichter is in de meeste gevallen toch een parasiet, een egoïst. Heeft Goethe als dichter ook maar één Duitse proletariër een stuk brood gegeven? Hij heeft nog nooit van een Duitse proletariër een stuk brood gestolen. Daar gaat het om. En het is nog altijd beter om een dichter te zijn dan om helemaal niets te zijn. 100.000 miljoen maal beter. Trouwens, hou liever je mond en laat het allemaal met rust. Het stuk brood waar jij niet het minste idee van hebt. De dichters die jij met je dorre ziel toch niet zult begrijpen. En mij die je maar niet met rust laat. Ik zal je grote hart niet in opstand brengen. Ik zal het niet doen hoor. Praatjes maken. Ik zal die warme, donze, dikke niet van je echt trekken hoor. Slaap lekker! Zie je de hemel? Die is mooi stil. Alleen maar bomen. Hier zijn geen zatte, zelfvoldane gezichten. Ja. Maar die bomen, die ruisen niet voor mij. En ook die maan, die kijkt niet zo uitnodigend op mij neer als op deze platen. Maar ver op dit koud op mij neer te kijken. Onzin. Oh, ik praat veel te veel afgelopen nu. Ja, afgelopen nu. Ga naar huis. Hoe langer jij hier blijft, hoe meer je begint te zwammen. Hoe bloos jij nog van schaamte? Nou, kijk niet zo naar me. Overigens is mevrouw de weduwe van de generaal. Lichamelijk gesproken lang niet gek, hè? Mooie vingers heeft ze, heldere ogen, lang niet gek. Haar borsten, haar hals. Oh, ik ben dol nu! Maar wie zou mij nou willen verbieden, tenminste één keer in mijn leven dom te zijn? Op wetenschappelijke gronden wil ik nu graag dom zijn. Of gelukkig. Overigens, persoonlijk geluk is egoïsme. Ja, persoonlijk geluk is egoïsme. En persoonlijk ongeluk is een deugd. Ja. De onzin die jij niet allemaal bij elkaar kletst, hier wel trusten. Op 2 uur al zeg, op dit tijdstip hoort de mens toch te slapen. En ik slaap nog helemaal niet. Geen slaap, champagne, opwinding. Het is een mooi horloge, niet zo mooi. Hoe heb je belangstelling voor dit horloge? Dit klatergoud, deze glans, die trekt jou aan. Neem het maar. Hier. Ik heb het niet nodig. Hoeveel ongelukkigen, hoeveel hongerlijders, hoeveel dronkaards zijn er niet op dit ondermaanse? Wanneer zullen al die miljoenen die zoveel zaaien en nooit eens iets opzetten? Ik hou niet van een klok die voortdurend klept zonder klepel. Sorry. Laat me met rust even slapen. Ik een klok. Jij bent eerder een klok. Ik ben een klok. Jij bent een klok. Wij zijn klokken. Het enige verschil is dat ik uit mezelf klink. En jij klinkt pas als anderen je in beweging brengen.
geen hand en daar ben ik trots op. Je hebt geen recht op een handdruk van mij. Op niets van mij heb jij recht. Wel rusten. Wat wil je? Lag er niet ergens mijn horloge? Maar zou jij niet de goedheid willen hebben om dit horloge weg te geven aan een kennis van mij? Die behoort tot de klasse van ongelukkigen, hongerlijders, dronkenlappen. Dit horloge zou zijn gezin een jaar lang te eten kunnen geven. Mag ik het hem geven? Nee. Ik zou het heel graag doen, echt waar. Maar het is een cadeau, het is een souvenir. Ja. Maak dat je wegkomt! En beschrijf deze nacht in dat idiote dagboek van je. Beschrijf hem met de inkt uit je vaders geweten. Ja, ik ga het allemaal opschrijven. Dag, Marja. En wat moet jij hier, sprookjesjager? Opgedonderd! Nou, wacht, wacht. Osje. Ga Marja Benkerowitsch achterna en neem haar dat kleine horloge af. En rennen, anders ga je haar niet meer in. Dan ren jij zeker naar de weduwe van de generaal. Overdonderd! En niets tegen Misha zeggen, want we laten levende niet slapen met al zijn filosofieën. Ik ben toch zo verschrikkelijk draaierig in het hoofd. Ik zie alles dubbel. Ik kijk naar het raam, maar het is net alsof ik er twee zie. Door welk van die twee moet ik naar binnen klauteren? Waarom de commissie, meneer? Nicolai Krulderwitski, ja! We zijn alleen eraan! Wat nu weer op de weer belaten, jongens! Dus kom maar schreeuwen, dat is de rest van aan! Ja, dat is de weer belaten! Nee, links! Nee, dat is het rechts! Wat? Nee, oh, stop! Hey, mensen, wees moedig! Maak een keus! We kiezen het middelste raam! Juist! We spreken niet meer, dat trap ik vanavond niet in. Goed dat ik niet getrouwd ben. Als ik nu getrouwd was, had ik twee vrouwen. Alles dubbel. Twee hoofden, twee halzen, twee borsten, twee borsten. In de buurt van die ongehakte eik, bij de rivier, weet je wel, daar heb ik mijn neus gesloten. En toen is allemaal geld in mijn zak gevallen. Raap het morgen voor me op, liefje, en hou het dan meteen, ja? Voor het kraaien van de haan raapte de timmerman het geld op. Oh, Nicolai, wat ben je toch een sloddervos? Ja, voor ik het vergeet, de vrouw van de kruidenier is hier geweest. En heeft gevraagd of je zo vlug mogelijk wil komen. Haar man is plotseling ziek geworden. Oh jee. Ja, iets in zijn hoofd, Nicolai. Oh jee. Nicolai, je moet er naartoe. Oh nee. God zij met hem, maar ik ga er niet heen. Nicolai, je gaat er wel naartoe. Mensen, ik heb zelf last van mijn hoofd, mijn buik en mijn voeten. Hoi, voeten. Nicolai. Ga eens opzij, klim ik erin. Zal ik maar gewoon aankloppen? Misha?
zeg, dat treft. Ik wist dat jij nog niet sliep. Hoe kan je ook slapen? Om te slapen heeft God ons de winter gegeven. Goedenavond. Monster in mensengedaante. Je hand. Zeg, je bent toch niet dronken? Verdomd als ik het wist. Of ik ben nuchter, of ik ben zo dronken als de grootste zuidschuit. En jij? Aan de bandel voor de slanke lijn? Hooggeachte slaapwandelaarster. Ja, liefste Misha. Wat een geluk en wat een verdriet. Wat een grote, verbaasde ogen. Jij hoeft niet bang te zijn. Jij bent een vriend van mijn hart. Ik ben niet bang. In ieder geval niet voor mezelf. Dus jij hebt het in je hoofd gezet een stommiteit te begaan. Ja, op mijn oude dag. Oude vrouw is dat te vergeven. Die zijn dom, maar jij bent zo jong als de zomer in juni. Jij hebt nog een heel leven voor je. Ja, maar ik wil mijn leven nu en niet later. Ik en jong, Misha? Ja, verschrikkelijk jong. Ik voel het. Als een ijskoude wind blaast de jeugd door me heen. Verdomme, wat ben ik jong. Ik heb het koud. Ze is naar me toegekomen om me te veroveren. Ze is naar me toegekomen om de vesting in te nemen en te bestormen. Maar ik ben geen vesting. Ik ben zwak. Ik ben de zwakheid in persoon. Grijp je dat? Nou, dat vind ik dus een walgelijke filosofie. Schaam jij je niet om zo te liegen? Zo'n nacht, zo'n hemel en dan liegen. Lieg als je wilt in de herfst, als er modder ligt en slijk, maar nu niet, zeg, niet hier. Er is nog nooit een man geweest waar ik zoveel van heb gehouden als van jou. En er is geen vrouw waar jij zoveel van houdt als van mij. Laat wij deze liefde accepteren, Misha. Dat andere dat jou kwelt, daar moeten anderen zich maar druk over maken. Maar laten wij deze liefde accepteren. Odysseus was het waard dat de sirene voor hem zongen, maar ik ben koning Odysseus, niet sirene. Ik ken mezelf. Alleen romans waar ik niet in voorkom, lopen goed af. Ach, drijf die demonen uit je, Misha. Er is een vrouw naar je toegekomen. Geen wild dier. Nou, kijk niet zo treurig. Zeg, als het je niet bevalt, dan ga ik, hoor. Ik ga en alles blijft bij het oude. Afgesproken? Misha. Neem me. Grijp me. Pak me. Rook mij op als een sigaret. Pers mij uit als een sinaasappel. Knijp mij fijn tot kruimels, Misha. Maar wees een mens. Maar als jij nou naar mij toe bent gekomen om je met mij te amuseren. Om mij te misleiden, met mij ertussen te nemen. Ik ben niet zo geschikt als speelbal. Ik laat niet met me spelen. En een koopje kom jij niet van me af. Ik ben veel te duur voor dit soort kleine affaires. Jou te respecteren. Van jou te houden. En tegelijkertijd die kleinzieligheid. Die trivialiteit. Die kleinburgerlijke manier van denken, dat plebeïsche spelletje. Nou zeg, hou eens voor één keer op met dat gefilosofeer. Leef! Alles om ons heen is leven. Laat ons nou ook leven, Misha. Morgen lossen wij alle problemen op, maar vandaag, vannacht willen wij leven. Hoor mij nou toch. Ik word lyrisch en hij wringt zich in duizend bochten. Luister, ik zeg het je voor de laatste keer, ga weg. Nou, dat vind ik dus heel slecht theater, broeder. Luister, ik zeg het je voor de laatste keer, ga weg. En ik zeg het voor de laatste keer, Misha. Ik laat jou nooit meer los. Hoor je mij? Ik laat je nooit meer los. Komen wat er komen mag en kosten wat het kost, Misha. Richt me ten gronde. Richt jezelf ten gronde, Misha. Neem me, doe ik jou toch. Jij bent helemaal van mij. Nog één keer zeg ik het je als fatsoenlijk mens. Ga weg. En als het niet goedschiks gaat, Misha, dan neem ik jou met geweld. Misha, laat die triomfklokken luiden. Hoi, hoi, hoi. Misha, heb mij lief al.
als je me lief hebt. Maak geen dwaas van jezelf. Jij maakt een dwaas van jezelf. Huilen zal je. Jij vraagt om je ongeluk. Ik kan jouw man niet zijn omdat ik niet van jou zou worden. En ik laat niet met me spelen. We zullen nog wel eens zien wie met wie speelt. Zullen we? Ja, laten we. Ja, laten we. Was je eens wist hoezeer het tegen mijn zin was. Niet ik ga mee, maar het is de duivel die mijn nek slaat. Ga. Niet ik ga mee, maar dit zwakke vlees. Oh, ik zou jou wegjagen als dit wellustige lichaam er niet was. Klaassen, dat is gemeen. Praat zoveel je wilt, zeg maar, verspreek je niet. En als je niet mee wilt gaan, dan ga ik toch niet mee? Ik ga er niet om bedelen, zeg. Dat gaat mij echt te ver. Nou, hoe zeer wij elkaars waarden ook zullen beledigen, wij komen nooit meer los van elkaar. En als mijn geweten jouw liefde niet accepteert, komt het alleen omdat er vast van overtuigd is dat jij een stommiteit begaat. Misha? Misha, ben je daar? Misha, waarom schrijf jij geen progressieve artikelen in een krant? Dat zou je heel goed kunnen, ben ik van overtuigd. Zeg, hallo, Sascha? Mama. Goedendag, ik had je bijna niet gekend. Nee, ja, ik heb een dochtje gemaakt. Zo'n heerlijke nacht. Zullen we ook gaan, Misha? Kom binnen, Anna. Kom op binnen, Misha. Ik weet niet wat ik moet doen. Voel juist in die nacht. Koya, welke Koya? Ja, mijn broer. Echt te veel gedronken. Kom binnen, Anna. Ik ga naar de kelder en we nemen samen glas kouder op. Nee, dat nee. Ik ga naar huis, ik ben al onderweg. Ik was onder zo de kelder ingegaan, Anna. Ja. Ja? Kom dan, Misha. Ik was er volkomen vergeten. Zij gelooft mij. Ik breng haar naar bed en kom ik straks. Ga maar vast, ik kom straks. Bijna was het een schandaal geworden. Oh. Nou, ik was haar ook volkomen vergeten. Het is hard. Maar het is niet de eerste keer, hoor, dat hij dit arme meisje bedriegt. Ja, ik kan nu wel gaan wachten tot hij je naar bed heeft gebracht. Maar dat duurt zeker nog een uur. Dat vind ik te lang. Anna! Oh, Anna! Anna! Oh, Anna, los op! Jij moet je niet aan mij vastklampen, zeg! Los op. Kan ik jij al zitten te spioneren? Of heb jij alles gezien? Alles. En wat zie je in de week? Ossip, ben jij verliefd op mij? Zoals u weet. Ja. Ben jij verliefd? Ik begrijp u niet. Ik hield u voor een heilige. Ik was voor u door het vuur gegaan. Nou, je had me beter weer in huis kunnen brengen. Ik had me nog opgegeten ook. Ossip. En jij raakt Platonov met geen vinger aan. Heb jij dat goed begrepen? Ik laat me niet meer door u commanderen. Oh? Zo, wat krijgen we nu? Ben jij een kind of wat? En als hij zo direct naar mij toekomt, Ossip, dan schiet je. Op hem? Nee, Ossip, nee. In de lucht. Ja, een harde knal, doe je dat? Ja. Nou, dan ben jij een hele grote jongen. Alleen hij komt niet naar u toe. Ja, hij is nu bij zijn vrouw. Ach, wat jij kletst maar wat. Vaarwel, moordenaar. Hoe kan ik die platen of niet vermoorden terwijl ik hem in stukken wil scheuren? Jij gaat onmiddellijk naar die zieke truinier! Maar! Dan geef God op het koninkrijk en als de strijd om het bestaan nog voortduurt, dan zijn deze woorden helaas voor niks uitgesproken. Ik ga niet naar je man. Ik ga niet naar je man. Ik ga slapen. Jij gaat wel. Ik laat jou niet slapen. Jij gaat. Wat doe je met je leven? Waarom doe jij niets? Waarom verpest jij de beste jaren van je leven? Dringerige pestkop. Met een bloedzuiger, broer. Een echte bloedzuiger. Ja, maar ben jij er wel niet voor wezen? Vertel me dat eens. Verschrikkelijk. Waarom hou jij niet bezig met de wetenschap? Waarom verdiep jij niet verder in je vak, beest? We zouden het over dit interessante onderwerp kunnen hebben als ik niet zo slaap had. Dus laten we gaan slapen, ja?
Als een donderslag bij helder hemel hoor je opeens achter je opstaan! Schoft! Fatsoensnormen en de hel met je fatsoensnormen! Hier, wat ben jij voor iemand? Luister eens, meneer Platenhof. Wie heeft jou het recht gegeven iemand anders te kneden? Je kille klauwen in andermans hart te slaan? Wie heeft jou daarvoor het recht gegeven? Je ongezien heeft werkelijk geen grenzen meer. Je moet oppassen, jongen. Niet zullen wij worden, behalve het schuim der aarde. Een verloren volk. Alles is zo laag bij de grond. Zo smerig, zo verscheurd. Ga, Nicolaas, alsjeblieft, ga! Je huilt? Je huilt? Ik ga onmiddellijk naar die middenstand. Hoor je dat? Ik ga er meteen heen. Nee, kijk maar. Ja, nee hoor. Zo, even onderbroekje aan. Zo. Nee hoor, ik ga er meteen heen. Even je omletten. Nee, ga maar lekker slapen, joh. Ga maar lekker slapen. Het is vooral bemoeid om je hier druk over te maken. Absoluut niet. Nee, nee. Nou, dag, beste, hè? Dag. Ja, oh, zie je trouwens. Je moest alle filosofen maar eens de raad geven hun woorden in daarom te zetten. Als jij jezelf niet kan respecteren, verwacht nu niet van mij dat ik in jouw ogen gerespecteerd word. Ogen die trouwens mooi doen in het licht. Ze schitteren als groen glas. En nog wat, met jou zou men helemaal niet moeten praten. Jou moet je vermosselen, in stukken slaan. Ik had al lang met je moeten breken vanwege die affaire met dat meisje. Weet je nog, hè, vorig jaar? Ik wil je zo graag iets vertellen, Mr. Platen, of wat je hele leven nog niet gehoord hebt. Maar ik kan niet! Ik ben geen vechter, en dat is je geluk. Dag, Misha! En ik ben niet de enige, dat is je geluk. Gaan we bij je allemaal. Mensen. Gaan of niet gaan. Wat ben ik eigenlijk voor iemand? Ik ben een rokkenjager. Het zou allemaal niet zo erg zijn als ik er niet tegen zou vechten. Maar vecht dan toch! Misha, we gaan slapen. Kom, Misha. Dat ik op mijn reus uitzie, reus zijn altijd. Het was mijn idee, hè? Morgen beginnen wij het decor al te schilderen.
Hamlet wordt gespeeld door mijzelf. En Sophie is Ophelia. Jij mag Claudius spelen en Nicolai is Horatio. Ik ben zo gelukkig, hè. Shakespeare, Sophie, jij. Ik heb niks meer nodig. Ik ben Hamlet. Hamlet zelf. Whose chamber is thy blood? If hell can rise up in a matron's pose, to flaming youth let virtue be as wax. Oh, Hamlet, speak no more. Thou burnst mine eyes into my very soul, and there I see such black and grey-lit spots as will not lose that stain. I, but to live in the rank sweat of a lascivious bath, stewed in corruption, honey and making love over the nasty sty. Oh, Hamlet, speak no more. These words like daggers enter in my ears. No more, sweet Hamlet. No more. Dat is waar. Kijk, heeft Sophie gemaakt. Het is een decorschets en ze vroeg of jij er een oordeel over wilde geven. Wat? Oh, the beautiful Ophelia. The beautiful Ophelia. Ik wacht tot 4 uur in het tuinhuisje. Geheel de jouwe S. Nou, dat ontbrak er nog maar aan. Ha, daar heb je ze dus, de gevolgen. Een vrouw, een levend wezen, zomaar zinloos, zonder enige reden, stapel gek gemaakt. Oh, wat moet ik doen? Vervloekte tong, zover heb jij het dus al gebracht. Denk na, denk na. Vervloek jezelf. Trek de haren uit je hoofd. Weggaan, weggaan, direct weggaan. En nooit meer boven water komen. Direct vertrekken naar alle vier de windstrikken. Oh. In de ijzeren greep van armoede en hard werken. Beter een slecht leven dan slecht leven. Is deze fantastische, schitterende vrouw in staat om op een straatarme zonderling als ik verliefd te worden? Nou, is het ongelooflijk, staat er wel, geheel de jouwe S. Dat is toch geluk. Dat is mijn geluk. Dat is het geluk. Dat is een nieuw leven, nieuwe gezichten. Nieuw decor. Sophia, jij zou voor mij zijn en je zal voor mij zijn. Op naar het tuinhuisje met de 4 zuilen. Moet ik mijn gezin vernielen? Toch? Ga maar. Vertrap maar. Verniel maar. Wendel jezelf in de modder. Waarom mocht Namisa zoeken?
Hij is naar haar toe gegaan. Wellicht. Ik zweer het. Wellicht. Hij is bij de weduwe van de generaal, heeft zijn eigen vrouw verlaten. Ga hem achterna, Sascha. Nee. Nee. Je bent u ongelukkig. Ik steek hem neer. Waar is hij? God. God. God, laat me sterven aan dit alles. Ik wil niet langer meer leven. God. Bedrogen. Ik wil niet langer meer leven. Ik wil sterven. Nu. Nee.